welkom bij JV Grill. Die worden van jou waar een zeer schijne idee brengen van wat te eten melken. Wat was het van jou melken? Oké, Bern, wat we vandaag willen merken, dat is eigenlijk vandaag is het eerste pot van een twee pot om het eten eruit merken. We willen dit vlees vandaag aanweken en dan willen we Carnitas merken morgen. Dit zijn niet bietertjesvlees, dit zijn bietervlees. Morgen, want dat is goas, dan worden we dat verpuren. Oké. Dan worden het bietertjes zijn. Weet, ik geloof wat beter zijn, wanneer ik die moet doe en die de melken doet. Vandaag vangen we aan, je bij mijn thuis dit te melken. Morgen, je het lust naar Jacob zien en doen we hem te eng melken. Dan wil ik maar dat hier toebereden, om dat aanweken. Dat zal even nog aanweken en dan willen we dat morgen op ons kremelsmeker bakken. Om dit aanweken, wat we brokken is een paar appelsine, een paar citroenen en een beetje zout, kosher zout, vegetable oil. We worden dat in de grote lus, in de grote ziplock lus, om dat even nog te bijna aanweken. Zo, nu hebben we hier 4 lepelvol vaat. 4 lepel vaat dus een opdoen. Nu hebben we door 2 lepelvol van dit zout op. Dan willen we deze appelsine doen aantrekken. Ik draai dat die zup tussen in komt, schmiet er de schal de mank. De nächste krijgt zo. Het spritzt. Grote stritsen daar. Draag je uit dat het spritzt. Parece ese Jacobo muy fuerte. Wanneer je dat zo uitdraait je dan, schmiet het plus alle de mank. En laat het tussen voor de nächste dag. Maar met schaal en alles hebt hij dat bloos nemen. Ja, bloos met schaal toe. Ik had deze eerst al reingewassen, dat mij dat goed weer dat met schaal toe te nemen schmieten. Door, die heeft dat alle erin gedrukt. Kan je zien, dat is al een fijn beetje zuppig te bijna. Nu hebben we dit onder wie vlees hier bloos ook op doen. Zo. Merken dat toe. Doen een beetje de loft zo uittrekken, zo groot als zo toelig schot. En dan, nu hebben we dat dan zo dat het dus even redt, dat die allebei door zup krijgen, niet bloos eind. Ik weet je wat ik denken. Hoe zit dat? Dat zal schijn smaken? Ja, dat wordt. Wacht plus wat dat wat eruit zijn. Zo, wat ik je doen ga is, ik deed al 2 eetlepel vaat voor ieder biet vlees. Zo, ik deed 4 eetlepel vaat, want ik had 2 bieten vlees. Ik deed 1 eetlepel vol kosher zout voor 1 ding. Maar ik had 2, so ik deed 2 eetlepel vol. En dan deed ik 2 citroenen voor 1 biet vlees. Maar wanneer ik 2 had, so ik deed 4 citroenen. En ik deed 3 appelsine. Wanneer ik 2 bieten vlees had. Mijn recept zag ik zo 1 appelsine voor 1 biet vlees. Maar mijn appelsine hadden niet zeer veel zup aan. Door wilde ik me 3 te nemen. Zo 1,5 voor 1 biet vlees. Zo dat is wat we hier hadden opgediend. Dit wordt nu nog een pommel zo even stelpen. Dat die zup smaakt alweer rondom. Doe zo nog net. En dan werden we dat in de fridge leggen. En dan morgen werden we dat bakken. En wanneer ongeveer vangen we morgen aan de bak? Dit is een lange recept, ja? Ja, dit is een lange recept. Eigenlijk die worden wel zo vlug dicht bij een klok. 7 's morgens ontvangen te bakken. Zo tijdig? Verder vrijstuk. Ja, maar het is nog, als je de hoens ontvangen te krijgen. Morgen durven we dan weer, morgen voort dan. Als je de hoen ontvangen te krijgen, zie je bediend. Dan wil ik vlug een koffie erin merken van die de veel. Oh, dat moet schijn zijn, dat moet me je voor. Goed. Ja, hast nu nog koffie? Ja, het vierde al. Voordat we hier nu zo iets maar gisteren, blijven we dat al een spijtje doen aan.
Nou, wat ik moet zeggen, we hadden ons hier onze specie top gereden en dat ding heb ik hierin gezet. Wat ik bijna had, toen had ik een beetje kosher salt bijna. Ik had een beetje grove peper bijna, maar die heb ik fijn geschroten, dat is fijn als het. Dan heb ik een beetje chilipulver bijna. Maar dat heite. Nee, dat is de smaak geven, dat is niet zo heet. Veilenboel. Veilenboel. Nee, dat had je ook moeite. Zo dacht ik me al zo. Een beetje sneekpulver. Als je het maken, joh maar. How about zippelpulver? Zo ja. Zippelpulver een beetje. Een beetje chilipulver. Waar dat heite? Maar dat is aber ook niet heet. Dat zal ons een scheene smaak geven. Oké, dat is dan met oregano. Oregano. Dan hebben we nog een beetje cumin. Dat is Oké. ook niet een beetje goed. Nee. Comino. Komt her. Ja, komt her. Ik weet niet. Aber nicht te veel. Wir wollen das Fleisch alle dezelfde. So, wat ik weet is, ik weet niet de helft van deze zaken. Maar ik weet het nu, ja, wanneer je scoort is, schmeckt dat vertragelijk. Nou ja, genoeg geredet dan van waar we de alle aanspeitje worden. Ja. Ik word die moet laten en door hier de kamerstunde doen. Oké, dan moet ik maar aanvangen met dat doen. Dit deed we gisteren. Dit deed we gisteren met de citroenen op en die appelsine met kosherzout, met vat. Die kijk, dit zo dat zit. Zo wat we nu doen is dit plus een beetje drie. Welke is dit? Ik wil ook even wassen, maar een beetje drie is het dit. Nu hebben we dit hier. Alle binnen. Nu moeten we het allemaal aanvangen hier te bestrijden. Een beetje trekken door het omble. Dit is een stuk vlees van een schweene. We noemen dat een roast. Dit is een pot van de verscholler. Dat is van de bovenste pot van verscholler. Dat is van dit stuk vlees van een schweene. Is hier een knochen bijna in de? Yes, dat is. Kijk hier, steekt dit uit en je ziet, dit is. Kijk door, steekt dit weer uit zo. En dat is scholle? Ja, dat is van het schollerblad. Hier aan deze ziet. Ik weet niet of je dat zien kan. No, hier is dit zo steekt er met eruit en dan zit die hier zo de lijn, dat schollerblad. Kijk, nu ga ik dit zout mes opgebroken met zakkertoe. Zo, die is rijdt. Dit is rijdt hem door naar lijn. Kan hem door rekenen. Zo, nu hebben we ons vlees en je zolte. Nu is het rijdt hem dat hier op de barbecue nog doen. Die kruimelschmecker. Op mijn kruimelschmecker nog, yes. Door, wat ik wil doen is, die heeft de vlam, dat hier in de maat. Zo, deze stukken vlees van je zien aan deze kant, zodat hij gaan dikker. Als aan de binnenkant, zo ik wil dat nu de vlam draaien. Zodat het ons de dikke pot, dat het iedereen wat gebakken zijn. En dan ik deze dingen dan sterker, dan zijn je wel heet dat toch van de binnenkant is. Zo, nu zijn we er binnen. Wat is nu? Nu is het om 6 wat doen. Die zal nu zo ongeveer 4 tot 5 stunden binnen zijn. Oder wat die door van binnen zo ongeveer 165 graden zijn. En dan doen we die inrollen en zo'n blanket, papier, plastic, aluminum, nee, niet plastic, voor sure niet. Nee. En zo'n blanket aluminum en dan doen we die nog eenmaal een paar stunden wat dan zo gaat, zodat het mes vervolgen is. Ja, we zijn nu dichtbij, maar door we dat wel aan de ploten en wakkelen. Onze groten zijn nu op 159 en 153. So we zijn dichtbij, we worden hier nu maar een beetje aankijken. Moet zijn wat. En wat voor een groot hast du hem eigenlijk aangehad nu? Ik had hem gestart op 225, maar mijn machine der had met hij daar staat, maar dat is wat werkt in hij staat. Zo, dat is ruim 225 was van klok 8 's morgens. Ja. En dat is nu, wat is het nu? Het is nu klok 1. Oké. 8 minuten nu 1, so we zijn nu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5 stunden boven. So we gaan een beetje aankijken, we zien waar het hier zit. Oh, dat zit zo dichtbij dat hout. We gaan een klein beetje langer luren. We zijn nu zo, meest krijg 160, zo een klein beetje luren en dan gaan we dat doen.
Zo, ik leg nu zelf dat die pumpje komen, dat we ons vlees wel en de aluminumfoil komen doen en dan dat totdat met aluminumfoil voor de next support voor dit vlees maken. En als je dat deed, du hast du irgendwas von der Bläder redest du von. Oh joh, ja. Lübler. Lüberbläder. Oh, das Englische wird das hier viel einfacher. Bay-Leaves. Jo, dat is mir dat jij. Lüberbläder. Einfach, jo, kijk Jo. maar. Zo de stad. Lübler. Dat is mij, dat draait mij het hang meest draal. Zo, dan willen we mal met ontvangen. Nog één opnemen. Zo dan. Dat die gedaan had, toch? Oh, het zit een al vertraflich. Zo, nu gaan we een halve koppel hout afgeven. Zo, en je er nog plus door zo even. En twee van onze bläder doen op. Zwei von der Lüberbläder. Jo, doe zo nog laaien zo. Zo, dan draai je het zo. Zo Zo. even gestort. En nog één ding wat ik wel hier te zeggen is voor deze stook. Nu hebben we de temperatuur opgedraaid naar 350 graden. Maar nu deden we 225 graden. Nu hebben we opgedraaid naar 350. En dat is nu 1:30 nummer 8. Jo, So, wir fangen klok 8 morgens an. draai. Steek je dat hierin. Rijdt voor de nächste 3 tot 4 Stunden. En nu hebben we ons worden nur rechter ist, entweder die wordt van bijna zo 202 tot 203 graden zijn. Oder de andere ding is, wenn we ons andere thermometer nemen, dat ding is om dat testen. Want die doen net spekken dat zich zijn wiekveld is met zijn afgesmolten butter. Okay. Dat is het andere ding, dat wordt zich rechter kunnen aan ze draaien. Jakob, du siehst, da wird unbedingt nach 3-4 Stunden dieren. Erst für 1:30, nu ist es noch mit 3. So, was ist die Temperatur binnen im Fleisch nu? Dat is nu een beetje wat 200 graden. Willen we maar een druk nemen? We worden dat hier is een stuk zo hand hadden. Dat houdt ook en dan willen we een beetje kijken zien Ja. wat we zijn. Oh, ik heb me voor de dans terugkomen. Oh, wat zit fijn. Zo, nu willen we maar een beetje zien wat het is. Oh, dat wordt de licht net zoals van een butter in je. Kijk hem op. 200 graden. 200 graden. Nu willen we dit. Wie totdagen, nu kan het zich voor een stunde oder zo verheven. Oder in onze omstandigheden worden vielleicht 2 Stunden Ja. maken. En nog één ding wat ik wil laten zeggen, is deze laatste stoop wat ik nu op 350 graden deed op een barbecue, dat wil je kunnen aan de overbak binnen doen. Het is goed gezegd dat je dat unbedingt moet op een barbecue doen. We hebben de nächste eruit nemen, we hebben die nog een beetje nog zijn. Wel wat zijn. Op, doe eens die knaken. Kijk je maar door. Ja, 207. Das Fleisch, das fällt mir gerade De in den foto's en lenses van het aan de butter jet. Nu, waar moet zijn we dit Wel auto we maken? zien wat we hier binnen gaan. Hier zal al met opgekeld zijn. Zo, zet hem op. We zijn de Lüberbläder Jo, en fijn zalfje. jo. Wat we nu willen doen is ik wil dit hier nu hieruit nemen. Dus zo wil ik hier afjeten. Oké. Hoe is de handjuiten? En dit ding nou, dit noemt zich een fat separator. Dat vat en dat onder het nood uiteenhalen. Dat vat wil ik gebruiken, ik wil het vlees nu een klein beetje broeden. Oké. Omdat het ready is om eten. En
dat de andere noot wat niet vaart is, dan wordt het redelijk knap eten, maar we is verpult hebben. Ja, we zien zo dat knelke hier kan nemen kennen. Dat is een beetje vast. Oh, die komt er fijn uit. Kijk je maar Zo zo. eenmaal bluist rood zo. Ja, dat is een goede teken. Weet je, mij zit zo die eerste met Fleisch am Stich doen. Ja, ik geloof. Kan het meest niet afwachten. Kijk je maar dat dit een Oh, eindje. jongen. Nu waar we dat vaart hier een beetje zo te zien. Dat. Hier wil ik deze kom fresh drukken. We dat doen zo net doen. En dan wil ik deze vriend nemen. Oei, Dat zit dat gefährlich. zit gefährlich. Maar dit is plus, hem dat plus. Daarom heb boze je het is dit zo. Zo, dit sagst du wir dann nur hier noch broden. Jo. Als we dit eerste stuk verpult hebben, dan doen we dit vaart van hier zo nemen, een klein beetje aan de pool nemen. Ik wil dat op mijn flattop doen, maar je kan aan de pool en wat immer je hebt, je kan het ook wat voor je goed is te broden. Doe een beetje vaart nemen van dit vaart wat hier gebleven is. En dan het vlees en een klein beetje broden, dan plus er een klein beetje bruin wordt. En dan dat in de tortillas en voor tacos. Zo, nu zijn we ready voor een klein beetje broden hier. En dan willen we ons een taco erin gaan proeven. Ja. Nu krijg ik al. Zo, dit is het vaat wat we nu met erop zien eten. Zo, wat een beetje van wat hier zo nat doen. Carnitas hier nat. Wel lang deze broden, blijf een beetje rondbroden. Bloos een klein stukje, ja, dan een klein beetje bruin wordt. Ik word een twee tortillas hier zo. En hier zo een beetje afwarmen zo. Dit is dat ding wat je kan bijna aan de pan doen. Dit durf je bijna aan de pan doen, of wat immer je goed ligt, om dat bijna met een beetje op te zetten. Ja, ik denk is dit goed. Dat rijdt dan op. Dan doen we dat zo net doen. Dus nu willen we ons hier zo nog een beetje hierin snap doen. Je moet met zijn wat van je reinste alles hier haast. Ja, zit dit hierin? Het zit, zei ja goed. Ja, een beetje van dit tussenop, dat is een beetje guacamole. Zo werden je van immer een versing nog meer gevallen. Ja, een klein beetje citroen dus een beetje even draakje. Nou, wat hebben we hier nog burn? Om dit smaakje. Het pico de gallo. Beetje pico de gallo, een beetje hondsnoebel. Jo. En du hast dat voor je product. Nu blijft plus nog. Weet je wat burn? Burn? Ik leer dat nu aan die dat een beetje te smaken. Wel een beetje smaken. Oh, maar dit zit onsmerkhaftig. Ik leer de cameraman daar sinds nu op je Ja. Mm. Mm. Weißt du, das Fleisch, was hier schmeckt, das bleibt nicht so. Das schmeckt auch gut. Aber all diese Sachen, die man, das bringt den Geschmack bloß nicht alle für dir. Mm. Oh, dat is goed, weet je wat ze goed te leren. Zo, nu weet je, wanneer je Carnitas mogen willen, ga je er van aanvang aan nu vervolgen, nu melken. En wanneer je die ideeën hebt, willen te verbeteren, en anders te doen, check ons de ideeën, melk video's, check die naar ons. En laat dat change maken. Guten Appetit. Wacht een beetje. Wat is dat? Wanneer je het leegje wat je zegt, dan doet den subscribe button druk. Hoe is die? Ik leef weer aan vlees hier. Doe zo ooit zo. Ligt Dat is zo. een klein. Ja.